Opnieuw recordstijging Zeeuwse coronabesmettingen. Het is donderdag 26 maart. Dit is Zeeland Nu. Ex-patiënt kijkt terug op 3 pittige weken. Zeeuwen gaan creatief om met quarantaine. En eerste Zeeuwse paardencrematorium in gebruik. Goedenavond. Het aantal Zeeuwse coronabesmettingen is met 20 gestegen tot 108. En dat is voor de tweede dag op rij een recordstijging. Opvallend is dat 1/5 van de besmettingen uit de gemeente Tholen komt. En hoeveel Zeeuwen al zijn genezen van het coronavirus is onbekend. Maar Willy de Nooijer uit het Walcherse Seroskerke is er één van. Zij was een van de eerste Zeeuwen die besmet raakte met het virus. En na bijna 3 pittige weken binnenzitten mag ze eindelijk weer naar buiten. Ik ben kortademig, ik kan niet tegen de wind in. En het gaat nog wel een poosje duren voordat ik 50 kilometer op mijn fiets kan fietsen. Dus ik ben heel echt nog slechter. Volledig hersteld van het coronavirus is fitnesstrainer Willy de Nooijer uit Seroskerke nog niet. 3 weken geleden, tijdens een skivakantie in Italië, werd ze ziek. Het zijn griepachtige klachten, maar eigenlijk veel erger. Ik lag heel veel in mijn bed. Ik sliep lang. Als ik gegeten had, ging ik terug, weer een poosje. Geen energie. Snel na thuiskomst werd ze getest op het coronavirus. De volgende dag om 9:30 belde hij. Ik ben positief getest. En dan gaat het circus draaien. Dan krijg je allerlei dingen mee. We kregen mails hoe we hier met elkaar om moesten gaan. Gescheiden slapen. Afstand van elkaar. Elke dag temperaturen, 's ochtends en 's avonds. En dat moest dan doorgegeven worden. Inmiddels is ze genezen. Maar het herstel valt de sportieve de Nooijer zwaar. Mijn longen doen het nog niet. Dat had ik toen als ik zit, dan merk je dat niet. Maar ga je naar buiten, mag je weer naar buiten, dan krijg je weer zoiets van, hoi, wat is er aan de hand? De wereld is veranderd. Of tenminste, ik ben 1 keer in de stad geweest om te kijken hoe dat was. En dan zie je echt zoiets van, hoi, ik zie niemand, winkels zijn dicht. De wereld heeft voor mij even stilgestaan. Nederlanders met een cruciaal of vitaal beroep mogen toch via België naar een andere plek in Nederland rijden. Daarvoor is wel een werkgeversverklaring nodig en een speciaal vignet die werkgevers moeten aanvragen. België sloot vorige week vrijdag de grenzen voor alle niet-essentiële reizen. Alleen grensarbeiders met een vitaal beroep mogen de grens passeren. En nu is er dus ook een uitzondering voor bijvoorbeeld Zeeuws-Vlamingen met een cruciaal beroep in Brabant. Hoewel het werk in de Zeeuwse havens, ondanks de coronacrisis, voor het grootste deel gewoon doorgaat, maken de havenbedrijven in Zeeland zich wel zorgen over de toekomst. Het lijkt bijna business as usual in de fusiehaven in Gent en Zeeland. Overkoepelende havenschap Noord Seaport, dat de kades en de wegen in de haven beheert en verhuurt, werkt gewoon door. Schepen kunnen nog steeds aanmeren en lading afgeven of inladen. Door de angst voor het virus is een deel van de wereldhandel wel stil komen te liggen. En dat merken de afzonderlijke bedrijven in de haven. Bedrijven kijken toch wel angstig naar deze crisis. Sommigen zijn al helemaal stilgevallen, anderen zijn nog 100% operationeel. Maar er zijn er weinigen die durven beweren dat deze coronacrisis geen effect zal hebben op hun economische cijfers voor dit jaar. Noord Seaport is een grensoverschrijdend bedrijf. Een deel ligt in Zeeland en een deel in Vlaanderen. In België gelden strengere beperkingen dan in Nederland. Dat belemmert het werk in de haven niet, omdat zelfs nu goederenvervoer via zeevaart en binnenvaart binnen Europa door mag gaan. We hebben wel vastgesteld dat de laatste weken de maatregelen in Nederland en België bijna gelijk geworden zijn, waar er een 2-tal weken geleden nog wel grote verschillen waren. En dat maakt het voor ons dan weer makkelijker. En ook onze bewindslieden, minister Knops, minister De Crème, hebben ondertussen het vignet ingevoerd om over de grens te gaan en een aantal andere maatregelen getroffen, zodat we vandaag eigenlijk kunnen zeggen dat we ook daar bijna geen hinder meer ondervinden dat we in 2 landen actief zijn. En zoals iedere dag sluiten we het coronanieuws af met een overzicht van het kleinere coronanieuws
Met een vrolijke of hartverwarmende toon. En daarvoor is Floris-Jan Sietsma aangeschoven. Wat ben je vandaag allemaal tegengekomen? Nou, zo vrolijk en hartverwarmend, Martijn, is het misschien niet helemaal voor de Zeeuwse ouders op dit moment. Die natuurlijk naast hun thuiswerken dan ook nog ineens de zorg hebben over het onderwijs voor hun kinderen. Want ze moeten nu ook ineens gaan lesgeven. En dan heb je bijvoorbeeld 2 kinderen die in verschillende klassen zitten. Krijg je allemaal verschillende lesstof. Heel ingewikkeld allemaal. Wat doe je bijvoorbeeld met je spreekbeurt? Als je je spreekbeurt netjes hebt voorbereid, ja, geef je die dan aan je ouders en aan je broertjes en zusjes? Of los je het op zoals Tijn dat doet? Vandaag doe ik mijn spreekbeurt over wetenschap. Als je de pingpongbal in de luchtstroom zet, dan blijft hij erin. Het is sowieso wel een dingetje eigenlijk, hè? Ouders en kinderen die continu op elkaars lip zitten. Is daar al iets op gevonden? Ja, en je mag dan ook niet meer met grote groepen naar buiten. Ook niet meer, eigenlijk liefst niet in gezinssamenstelling. Boodschappen doen of naar de bouwmarkt. Doe dat in je eentje. Dus ook niet met z'n allen. Kan je ze ook al niet meenemen. Nou, wat doe je dan bijvoorbeeld wel? Nou, als het rustig is op straat, kan je wel natuurlijk een ommetje gaan maken. Frisse neus mag nog altijd van premier Rutte. Daarom worden er in heel Nederland en dus ook in Zeeland overal beren verstopt. Achter verschillende ruiten van winkels of bij mensen thuis. En als je dan toch met je kinderen buiten loopt, dan hebben zij meteen iets om te speuren. Dan nog even naar de grens. Ik hoorde jou het er net ook alweer over hebben. Natuurlijk allemaal ontwikkelingen rondom die grens. Wat doe je nou als je in Nederland woont? Je bent bakker en je vestiging van die bakkerij is dan net in België. Gaat dan over koewacht in dit geval. En je wilt toch je Nederlandse klanten bedienen. Nou, dan breng je het brood gewoon naar de grens toe. Ik snap het dat allemaal moeten oppassen. Maar ik denk niet dat de Belgen die wel bij mij in de winkel zijn, dan die beter oppassen dan de Nederlanders die niet bij mij in de winkel mogen komen. De mensen die bellen mij op, dan breng ik het aan het hek. Ik reken daar af. Zij met de pinpas of met contant geld. En dan hebben ze toch hun brood waar ze naar verlangen. En voor meer van dit soort nieuwtjes en voor ander nieuws kunt u terecht in ons livevlog. En dat vindt u op onze site en app omroepzeeland.nl. Paarden en ponies kunnen vanaf nu ook in Zeeland worden gecremeerd. Tot voor kort moesten paardeneigenaren daarvoor buiten Zeeland zijn. Of hun dier naar de slager of het distributiebedrijf brengen. Maar cremeren behoort nu dus ook tot de mogelijkheden. Het is wel duurder dan de alternatieven, maar wel persoonlijker. We zijn 2,5 jaar terug zijn we begonnen met het cremeren van huisdieren, de kleine dieren zeg maar. En toen bij de start had ik al de wens om ooit door te kunnen groeien naar ook paarden te kunnen cremeren. Cremeren van een paard is eigenlijk het hele proces zeg maar. En dat begint al bij dat mensen bellen voor informatie wat de mogelijkheden zijn. Daarna dan zullen wij in de auto stappen met de trailer erachter om het paard op te gaan halen op iedere gewenste locatie. Vervolgens rijden wij bij ons naar de zaak toe en daar wordt het paard uitgeladen met de brancard waar die dan op vervoerd wordt. En bij ons op de zaak wordt het paard dan in de oven getild en zal het crematieproces starten. Wij richten ons op eigenlijk algemeen de paardeneigenaar. En dat maakt niet uit of die dan op een manege of het paard aan huis of bij de boer. Gewoon paardeneigenaar in het algemeen. Als het paard eenmaal gecremeerd is, kan de eigenaar zelf bepalen wat er met de overgebleven as gebeurt. De een wil de as heel graag terug. Daar hebben wij de mogelijkheid voor dat de as in een askist mee terug kan. De ander wil dat de as uitgestrooid wordt. Ook dat kunnen wij verzorgen. En over hoeveel as hebben we het dan eigenlijk? Het kan zelfs oplopen tot 27 liter of 30 liter as in totaal van een paard wat er overblijft. Een complete ceremonie, zoals dat iedereen dat kent, dat wordt heel uitgebreid, zeg maar. Maar de mensen hebben zeker de mogelijkheid bij ons om erbij aanwezig te zijn. Om het hele proces te volgen. Wij hebben geen geheimen, alles mag gezien worden. En dan kunnen ze op dat moment afscheid nemen? En dan kunnen ze op dat moment inderdaad afscheid nemen. Dat er sinds kort een paardencrematorium in Zeeland is, wordt onder de manegehouders en paardeneigenaren over het algemeen goed ontvangen. Dat is op zich natuurlijk hartstikke goed. Dan biedt mensen een keuze. Het kan ook dicht bij huis. Ver weg dan wordt het altijd weer moeilijk. En het is wel een mooi plan. Ik denk op zich dat het een heel goed initiatief is. Want ik denk dat er best wel veel mensen hun paard op een hele hoge plek hebben staan, zeg maar. En dat het heel belangrijk is voor heel veel mensen. Dus u zou het wel overwegen? Ik zou het zeker overwegen. Want ja, het is voor mij ook net een soort als een kind. Tegenwoordig kan je ook je hond laten cremeren en zo, een paard. Ja,
op zich, ik denk als er behoefte aan is het mooi dat het hier nu in de buurt is, ja. Ondanks dat de Kroo het een mooi initiatief vindt, weet hij nog niet of hij er in de toekomst gebruik van gaat maken. Je maakt die afweging denk ik op het moment dat er, want het paard is geen machine voor ons, het is een individu. Daar heb je iets mee, ook al lang. Dus ik denk dat je die afweging elke keer opnieuw maakt. Of het je dan past, of dat je het er dan voor over hebt. En ja, het is natuurlijk toch je maatje. Ook die manegepaarden, dat zijn toch maatjes voor het leven, zeg maar. Karel Bruring is overleden. Bruring zat jaren voor GroenLinks in de Goesse gemeenteraad. Vanwege gezondheidsklachten kondigde hij in februari zijn vertrek aan. Bruring is de man van Manda Heddema, voormalig eigenaar van boekenwinkel De Koperen Tuin in Goes en bekend van het boekenpanel van De Wereld Draait Door. Het stel verhuisde onlangs naar Driebergen omdat zij daar een boekenwinkel heeft overgenomen. Karel Bruring is 62 jaar geworden. Het begint al te wennen, want ook vandaag was het mooi weer met een vrijwel onbewolkte lucht. Maar het was met de wind uit het noorden wel een beetje schraal. Vannacht is er kans op lichte vorst aan de grond, maar morgen opnieuw veel zon met bijna 15 graden. En in de laatste getuige zometeen het verhaal van Willy Sarah Millenaar uit Vlissingen. Ze is nog maar 3 jaar als haar buurt wordt getroffen door een zwaar bombardement. En in het ziekenhuis komt ze er pas achter dat haar ouders en broertje daarbij zijn omgekomen. Mijn vader is denk ik overleden van de luchtdruk. Mijn broertje Bram had geen nek meer, dus ze was helemaal in. En mijn moeder die zat gebogen over de kleine baby. Zo is ze ook gevonden. Dat straks met daarna nog het uitgebreidere weerbericht. Bedankt voor het kijken en nog een fijne avond.